Goed, we gaan praten over de prooi. Jeroen, de ondergang van de ABN AMRO al eerder even gezegd. Dat is nou een Leiden net, hè, wat daar gebeurde. Gewoon 3 van die koude bieren in je nek en dan gewoon blijven zitten. Gewoon gefocust. Mooi, een vrouwelijke leiderschap. Dat zijn toch wel... Ik denk dat dat echt helemaal niks uitmaakt, hoor. Goed, we gaan het hebben over... Wees blij dat er eindelijk eens waarde aan je woorden wordt gezegd. Kom op, we gaan het hebben over de prooi. Laat je niet zo kennen, man. Jouw boek, daar komt ook nog... De VARA gaat er ook nog iets mee doen, een driedelige serie. Het spreekt zeer tot de verbeelding, maar we gaan het nu hebben over het toneelstuk met Mark Rietman. En daar hebben we een prachtige trailer voor. Het Nationale Toneel presenteert De Prooi. Investment banking is geil. Cash is geil. Van echt geld krijgt iedereen een stijver. Geïnspireerd op de bestseller van Jeroen Smit. Waarom krijg ik World Online niet? Ik hoor die klus te doen. Waar loyaliteit dodelijk wordt beproefd. Jaren werken we samen en nu kom je met deze informatie? Of je dan gelooft of niet, Rijkman, je kan niet zonder ons. Het leven is zoals het is. Hard. Mark Rietman, is het een vertaling van het boek naar het toneel? Ja, zeker. Ja, het is ook een interpretatie van het boek. Het is een dramatisering van het boek. Het boek, een geweldig boek, maar er staat geen één woord dialoog. Dus er is een hele grote vertaalslag moeten maken naar dat we bankmensen met elkaar zien praten en met elkaar levende wezens. Wat is het fijne drama erin? Want een toneelstuk moet drama hebben. Wat is het drama erin? Is dat, het drama is natuurlijk een grote bank die heel erg in zichzelf geloofde. Misschien wel iets te veel, die aan die lichte hoogmoed ten onder is. Ja, die hoogmoed die was af te lezen, vond het grote publiek aan het uiterlijk van de heer Rijkman Groenink. Was dat ook terecht, vind je? Ik bedoel, jouw boek is ook min of meer aan die figuur opgehangen. Nou, het uiterlijk van Rijkman Groenink denk ik... Nou, niet aan het uiterlijk, maar aan de figuur. Nou, ik moet zeggen, het kostte mij in eerste instantie ontzettend veel moeite om het script te lezen. Dat geef ik eerlijk toe. Als echte non-fictieman. In feite bevond ik me een beetje in de positie waarin Rijkman Groenink zich bevond toen hij mijn boek las. Hij dacht van, ik heb een werkelijkheid en hier heeft de Smit op basis van getuigenissen iets gemaakt wat niet mijn werkelijkheid is. Dat zei hij afgelopen vrijdag nog in College. Nou zit ik eigenlijk een beetje in die positie, want van het non-fictieboek is nu echt een drama gemaakt. Maar ik heb het gezien, ik heb het afgelopen donderdag in een eerste doorloop gezien. Ruim 2 uur, heel knap. En ik heb genoten. Ja. Ik vind het echt heel knap. En het drama zit hem natuurlijk in die bankiers die op een gegeven moment gaan geloven in het belang van marktwerking, in het belang van de grootste worden, in het belang van aandeelhouders blij maken. En je ziet ook de persoon Kalf, de relatie tussen Kalf en Groenink. Je ziet die oude Kalf, die heeft het nog over klanten. Die vindt ook dat een bestuurder naar klanten toe moet. En die heeft het over verbinding en de nutsfunctie van een bank. En een zekere warmte. En dat wordt dan allemaal van tafel geveegd. En overigens heel belangrijk, Groenink is een kind van zijn tijd. Hè. Er zijn veel meer bankiers wereldwijd die op een gegeven moment gaan geloven. Nee, het gaat om andere dingen. We moeten de grootste worden. Ja, en dan zie je dat die werkelijkheid, die slaat naar binnen toe. En Groenink noemt het dan accountability. Hè. Je zegt, wie het verbruikt, vliegt eruit. Hè, dat is een soort... waardoor iedereen zijn eigen profit en loss krijgt. Nou, en dan desintegreert die bank. Dat zie je ook gebeuren. En dat is eigenlijk bijna een klassiek drama. Maar Rijkman Groenink is natuurlijk een tot de verbeelding sprekende man. En voornamelijk tot de verbeelding omdat hij niet zo heel erg zichtbaar is geweest. Hij heeft nu een groot televisie-interview gegeven in de college tour van Twan Huis. Maar daarvoor waren het maar kleine plukjes waarin je hem af en toe eens kon zien. Ik heb hem moeten speuren op YouTube om hem levend te zien te krijgen. We hebben nu met al dat materiaal een klein portretje van hem gemaakt. En daarna gaan we eens praten hoe jij die man de jouwe maakt. Oké. Vanaf zijn aantreden in 1974 bij de AMRO-bank maakt hij naam als briljant strateeg. Rijkman gaat er nooit meer weg en hij wordt in 2000 bestuursvoorzitter van ABN AMRO. Een goed bestuurder vinden collega's, maar empathie is niet zijn sterkste kant. Ik ben de verpersoonlijking in dit moment van de bank, dus ik ben per definitie de kop van Jut. In 2007 gaat het mis. Groenink wil fuseren met de Britse bank Barclays. Het draait uit op een vijandige overname van ABN AMRO door 3 grote andere banken. Groenink vertrekt en krijgt 26 miljoen aan aandelen mee en een afvloeingsregeling van 2,4 miljoen. Wat ik ook wel eens gehoord heb, hij heeft die bank gewoon verkwanseld voor zijn eigen gewin. En dat is diep treurig. Hij stond ook te boek als een graaier bij het groot publiek. Is dat het beeld wat jij
Nou, toen ik er nog niet in ingevoerd was, had ik dat beeld eerlijk gezegd ook. Dat is wel een beetje genuanceerd. Het is ook een man die 30 jaar van zijn leven geïnvesteerd heeft in die bank. En als het uiteindelijk misloopt, een heel groot bedrag meekrijgt. Waarvan ook de helft naar de Nederlandse belasting gaat. Buitenlands geld, maar goed. Hij heeft het ook niet gedaan voor het GroenLinks. Dat beeld is volstrekt onjuist. Als GroenLinks zijn zin had gehad, dan was de bank verkocht aan Barclays. En dan had hij opties aandelen Barclays. Had hij niet die zak geld gekregen. Dus dat is een fout beeld. Wat GroenLinks natuurlijk wel was, en dat zet je prachtig neer, is gewoon een kleine Napoleon. Hij wil gewoon hij wil iets neerzetten, hij wil een legacy achterlaten. Hij wil een paleis bouwen. Ik zie altijd maar dat kleine jongetje dat door zijn vader en moeder Rijkman wordt genoemd. Begin van je leven. Waar gaan we heen? En dan, dat heeft hij ook eens in een interview gemeld, die een talentvolle vader had, maar waarvan hij dacht, die doet niks met zijn leven. Dus er zit ook een klassiek vaderconflict in de man zelf. En een grote ambitie, een man die bij de bank binnenkomt en eigenlijk meteen al grappenderwijs zegt, nou, ik wil eigenlijk wel daar op die bovenste verdieping terechtkomen. Hoe kan je zo'n man maken tot de jouwe? Zijn er een paar elementen uit zijn persoonlijkheid waarvan je dan denkt, dat ga ik versterken, vergroten en dan snapt iedereen dat ik Rijkman Groenink ben als ik daar sta? Nou ja, je probeert je wel... kijk, je hebt natuurlijk een paar handvaten. Je gaat altijd uit van het script. Maar je hebt wat over hem gezegd, zijn licht autistische kant. Dat is soms ook heel handig in het leiderschap. Want dan ga je maar recht op je doel af zonder dat je denkt wat mijn omgeving allemaal ervan vindt. Maar dat heeft ook zijn haken en ogen. Ik moet ook altijd denken aan iets wat echt met hem gebeurd is. Hij deed een grote deal ergens. Ging over 300 miljoen met een mevrouw. Zat hij in de dealkamer. De deal was eigenlijk rond, maar in die dealkamer stond een stofzuiger. En ze liepen de kamer uit en hij zei, de deal is rond, nu kunt u wel, als het over vrouwen en mannen gaat, nu kunt u wel de boel hier gaan stofzuigen. Die deal ging niet door. Dat was een grapje. Dat was een grapje. Dat is de onhandige humor, de onhandige humor van Rijkman Groenink. En wat je ook dat gebrek aan empathie, je kunnen verplaatsen in de ander, waar die ook afgelopen vrijdag weer het een en ander over zei. Ja. Wat ook mooi in het stuk zit, is de suggestie dat als je maar slim genoeg bent en goede rekensommen kan maken, en dat kan niet als de beste, want hij is razend slim, hij wordt niet voor niks de baas, dan kan je daarin succesvol zijn in dat leiderschap. En dat klopt natuurlijk niet. Het gaat om dat je verbindt. We hebben het er eerder vanavond over gehad. Dat je in staat bent te verplaatsen in die ander. Dat je ervoor zorgt dat mensen naar je willen luisteren. Nou, en mensen hadden geen zin om naar hem te luisteren, ook al had hij alle gelijk van de wereld. En dat frustreert natuurlijk. Dat frustreert diep. Maar ik vind echt, het is een... het drama, dat Shakespeareaanse drama. En ik vind ook belangrijk dat de script, degene die het script schreef, Sophie Cassis, heeft het echt heel goed gedaan. Johan Doesenburg zit daar, de regisseur. Ik ben echt, hier zie je iets van die piramide. Er zit een spectaculair decor in wat 360 graden kan draaien. Waar je ook af en toe de piramide, de apenrots in feite. En dan staat hij bovenaan die apenrots. En daaronderin zie je een aantal scènes uit het boek ook bijna letterlijk terugkeren. In jouw boek zitten elementen waarin je bijvoorbeeld de vrouwen van die mannen zitten op te stoken en op te juinen van, moet jij eigenlijk niet ook, die verdient meer of die heeft een betere auto. Of ik zeg het een beetje plat, maar in ieder geval een soort motor van negativisme is om die man maar omhoog te jagen. Komen we dat terug in het... Nou, er zit conflict. Je ziet nu toevallig de foto met, dit is Jiskoot. Ja? Dit zijn Groenink en Jiskoot. En Wilco Jiskoot, dat is een periode, die wilde van die bank een grote investmentbank maken. Ja. En dat is de wereld van het grote geld, zal ik maar zeggen. Groenink had daar helemaal niks mee. Of althans, hij heeft geprobeerd vanaf 2002 die geest weer in die fles terug te krijgen. En dat lukt niet. Dat is hem niet gelukt. Nee. Doe je nog moeite om hem na te doen? In de zin dat er een soort fysieke gelijkenis is? Nee, ik lijk wel zo niet op... Nee, inderdaad. Dat zijn jouw woorden, maar... Doe geen moeite. Hij heeft één fysiek gebrek. Hij heeft een jachtongeluk gehad, waardoor hij zijn rechterarm bijna is verloren. Het heeft ook een grote rol in zijn carrière gespeeld? Ja, dat toont wel zijn wilskracht. Hij is een tennisliefhebber. Maar, een ander zou dan stoppen met tennis. Maar hij heeft
echt vrij uitgebreid beschreven. Ja, linkshandig Ja, maar gaan tennissen. dit is wel een mooi voorbeeld inderdaad, Ja. dat Mark nu aanhaalt. Dus je bent een redelijk goede tennisser. Nou, hè? Dan schiet je je arm eraf, je rechterarm. Ja. En dan valt de mensheid volgens mij in 2 stukken uiteen. Ik weet niet hoe het hier aan tafel zit, maar dan is dat dus voorbij met die Ik rechterarm. zou een andere sport zoeken. Ja, ik zou ook gaan schaken of dammen. Maar stoppen. Groening zegt dan, dit gaat mij dus niet gebeuren. Ja. En je gaat met links tennissen. Ja. Nou, daar kan je ook respect voor hebben. Ja, er moet ontzettend veel chagrijn en frustratie bij die man zitten... dat hij nu in een fantastisch landgoed in Loenen aan de Vecht, dat wel... Ja. maar thuis zit en eigenlijk niet gewoon aan het werk is. Nou, dat is denk ik ook de reden, ook waarom die vrijdag... Eigenlijk bracht hij dat, en ook daar heb ik dan respect voor, en dat begrijp ik ook... bracht hij dat ook zelf wel een beetje licht geëmotioneerd, leek het wel onder woorden. Je hebt precies gelijk, je staat de spijker op de kop. Deze man is een bestuurder en dat is ook wat hij het liefste doet. En die wil gevraagd worden voor bestuurlijke verantwoordelijkheden. En dan moet een keer een commissie Groening komen die het onderwijs in Nederland, weet ik, zoiets. Nou ja, commissariaten. Nee, maar, en Maar wie vraagt hem nog, Jeroen? Dat is toch het probleem. Maar dat vind ik dat wel... zei hij ook, dat Ja. hem zo stoort... dat beeld van die man die met te veel geld is weggegaan... dat hem dat altijd zal blijven achtervolgen. Had hij ook anders kunnen doen. Hè? Hij heeft heel veel geld Hij is toch meegekregen. ook met veel geld Hij had met iets minder geld. Dat had hij. dat geld, Maar dat is geld. het Nou, goed, toneelstuk maar het voor een is- breed publiek toegankelijk? Nou, dat is het knappe. Ze hebben in het stuk 3 personen bedacht, nieuwe personen, jonge bankiers, die ook dat rare taalgebruik een beetje hanteren wat de rest van de bank niet kent, hè, wat ook in die lieder een beetje voorbij kwam. Maar wat ik heel slim vind, die leggen ook af en toe dingen uit aan het publiek. Dus die leggen uit van dit betekent, dit komt, en dat doen ze op een hele, het gaat bijna vloeiend. Waardoor je, als je denkt dat zelfs mensen die daar wat verder van afstaan, dat die echt op die manier geholpen worden. Nu jij een Rijkman Groening bent geweest in dat stuk en blijft voorlopig... Ja. is jouw kijk op de financiële wereld veranderd? Nou, ik vind wel dat er iets structureels moet veranderen in die financiële wereld. Er is geen... Banken afschaffen naar de beurs. Nou, de banken ook aan, maar er moet wel regelgeving op komen. Het is zo omgekeerd. Kijk, onze instincten zijn toch graaien en we willen allemaal meer en meer. En de banken die hangen worsten voor ieders neus, waardoor een verkeerd gedrag komt. Ik geloof dat het tijd wordt, Mark, dat we de bankiers weer gaan omhelzen. Want ze zijn belangrijk voor ons. Ja, maar ze moeten ook beseffen welke verantwoordelijkheid. regels wat duidelijker mensen hebben psychisch inkomen nodig. Hè. Die banken die zijn belangrijk voor ons. Daarom hebben we ze met belastinggeld gered. En ik ben ervan overtuigd, dat is misschien een naïef optimist in mij, dat als we ze gaan omhelzen, omarmen, zeggen: kijk eens, we houden van jullie. Daarom hebben we jullie gered. Ik geloof dat dan dat psychisch inkomen weer een rol gaat spelen, zoals bankiers dat vroeger altijd genoten, de nutsfunctie, en dat dan die bonus dan vanzelf minder belangrijk wordt. Er moet wel een En mensen willen hele respect omslag in de mentaliteit van Nederlandse volkomen... willen we de bankiers omhelzen. Dat is nog een kleine afstand voor nodig. Bankierspressie, dat hebben we nu 3-4 jaar gedaan. Dat is wel een beetje genoeg. De 6e Het levert niks op. De 6e is de première, hè? 6 maart, geloof ik. 6 maart try-out Ja. en 10 maart première. Ja. 10 maart en dan door het jubelende land of staan jullie op één plek? Nee, door het jubelende land. Mooi zo. Tot 10 juni. Oké, Ja. dankjewel.